Bier brouwen is altijd een traditie geweest van het monnikenleven in België. Met de oprichting van het klooster in 1295 te Gent kan men zeggen dat het Sint-Stefanusbier rechtstreeks afstamt van het originele recept. Als brouwer van de zesde generatie heb ik nu de verantwoordelijkheid dit uitzonderlijke bier te blijven maken in de geest van de Pazers en de generatie brouwers voor mij. Onze brouwerij is gesticht in 1784 hier te Ertsvelde. Bier zit in onze genen, bier zit in onze cultuur. Nergens ter wereld is de verscheidenheid aan bier zo groot als hier. Ieder dorp, iedere stad had ook verschillende brouwers. En dat maakt de cultuur compleet. En de verscheidenheid van die verschillende bieren maakt Vlaanderen, België, nu zo uniek. Sint-Stefanus Blond is een abdijbier. Abdijbieren zijn bieren die vroeger door de paters zelf werden gebrouwen in hun abdij. Wat zo typisch Sint-Stefanus maakt, is de wildgist die wij gebruiken voor de nagisting. Deze wildgist zal ervoor zorgen dat ons bier op ieder moment van degustatie verschillend zal smaken. En dat kan er natuurlijk voor zorgen dat de consument zelf kan beslissen hoe oud of hoe jong hij zijn Sint-Stefanus wenst. Op het flesje van Sint-Stefanus hebben we verkozen om mijn persoonlijke handtekening aan te brengen. Deze handtekening staat er niet zomaar. Bij deze handtekening verklaar ik dat het bier minstens 3 maanden heeft gerijpt hier bij ons in de brouwerij. Passie voor bier is mijn leven. Passie krijg je van thuis uit mee. Met meer dan 700 jaar ervaring en verbetering ben ik dan ook heel fier u dit uitzonderlijke bier vandaag te mogen presenteren.